op een lavage. Van wie? Van wie, hè? Ja, want ik... Ook slecht. Waarom? Nou, die misschien niet. Maar hij heeft geld te veel. Is er niet uit? Niet uit, niet uit. Daar zie je het. Dat is zusje van Tim. Ja, dat is gewoon een... Oh. Oh. Oh.
voorhand heeft. Het hoofd is iets lang, de bouw is modern gebouwd. Zo hoogbenig, een goede bovenlijn en speelwerk is rechtgesteld op voldoende hardheid. De stap hadden we graag iets meer ruimte gezien, iets meer souplesse. De terras maakt u wel wat houding. Oké, maakt u wel voldoende ruimte passen, voldoende kracht. Maar mocht het arm natuurlijk iets meer onderspelen, zodat iets meer groeismoment krijgt, de totaliteit krijgt het voor de tweede breedte.
2. We vullen met een lange verticale hals. Dan stond hij goed qua ras, het hoofd is iets lang. En de bouw goede kruisligging, de rug is voldoende sterk. Voldoende lengte in het voorbeen. Beenwerk is voldoende rechtgesteld, ook een goede hardheid. De stap heeft wel wat ruimte, om iets meer kracht maken, om iets meer suplessen te worden. De draf mag hij ook ruimer passen, mag hij veel houding, de hals erop, maar dan mag hij ook iets meer opwaarts zien lopen, dus dat is door het echt de tweede training.
staat. Voetje voor de hals, want er is weer lijnduiven om een sprekend hoofd heeft. De bal hadden we toch vaak iets meer lange lijnheid gezien, hij heeft ook beweegt in de rug. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook voldoende rechterstand. De stap is wel ruim en voldoende actief. De draf is ook voldoende ruim en voldoende tak, dan is het toch een beetje te dragen. De achterbeen moet weer onder het lichaam geplaatst worden en dan moet je in hoogte ritme. Zo krijgt vandaag een derde punt. De bal is een perfect in de vak.
Goedemorgen. Begonnen met de eerste groep opnames. Het zijn allemaal wat oudere paarden, zijn misschien ook wel eens vaker voor de dokter geweest. We hebben nu nummer 14, samen met mijn collega's Corrie Terpstra en Annemiek Elzinga. En meneer van de Koepelfokkerij, ik ben zijn naam heel even vergeten. Anne Swiers. Mijn naam is Piet Bergsma. Ik begin met nummer 14. Een paard wat edeler in zijn hoofd zou kunnen zijn. Heeft een lange, iets horizontale hals. Het schouder is lang, maar erg steil. Heeft wel een sterke bovenlijn. Heeft ook een lang kruis wat iets hellend is. Het paard zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. Ook in het beenwerk, het achterbeen zou iets droger en iets harder mogen zijn. De stap zou ook iets meer tact en regelmaat kunnen hebben. Het paard draaft daarom wel opwaarts, heeft een voldoende achterbeengebruik, zou iets meer onder kunnen treden. Maar al met al is hij vandaag opgenomen in het stamboek. Voldoende halsdiepte heeft, een mooi sprekend hoofd. De hals is iets meer lengte hebben, ook wat zwaar. De bouw is hier evenredig gebouwd. De rug is voldoende sterk. Dan gaat iets meer bovenbeenlengte liggen. Beenwerk is voldoende kwaliteit, voldoende rechtgesteld. De stap is een beetje de ruimte en de souplesse. Aan de start en kracht in de draf. Mag u wel wat voldoende ruimte, maar blijft u toch een beetje op de voorhand. Dan gaan we nog iets meer in de reizen en iets meer op de achterbeen onderbrengen. In de beweging vandaag een derde training.
Hier de uitslag van nummer 15. Paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, ook iets meer behang mocht hebben. Zou ook iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is verticaal, goed geplaatst. Schouder is ietsje stijl en de rug zou een 6-jarig paard ook iets sterker mogen zijn. Vooral kruis-lende aansluiting zou iets sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard is ook iets hal in zijn voorbeen en zou ook iets meer hardheid in het achterbeen mogen hebben. De stap. Oh, ik heb de antenne weer vast, dus dan heb je geen bereik. De stap was voldoende ruim, maar hij had toch wel eens wat moeite om de bocht om te stappen. In draf dan zou hij iets meer opwaarts en meer onder mogen brengen. Maar al met al wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek. Nummer 1, zodat voldoende rastype heeft. Voldoende sprekend hoofd. De hals heeft voldoende lengte, mocht iets meer verticaal zijn. En de bouw is hier wel lang gelijkt, wel een neerwaartse bouw, dan gaat ook meer voorbeeldlengte gezien. Beenwerk heeft veel hardheid, royale hoeken, hoeven al. De hoek in het achterbeen, de stap, als hij zich ontspannen dan krijgt hij voldoende ruimte erin, voldoende kracht, veel lossigheid. De draf, wat je ruimer past en soepel, blijft het op de voorhand. De totaliteit krijgt het zullen naar de tweede breed.
Stap er achteraan. Ja, hij staat er achteraan. Oh, jij wou erachter stappen, dacht ik. Stop maar, stop maar. Stap maar door. Ja, dit is al klaar. Dit is al klaar. Blijf er maar een beetje achter stappen. Ja. Wacht, Reiner, wacht. Zeven. Met veel gas. Bij alle voorhand op een klein hoofdje. En de bouw voldoende lange lijn. Voldoende sterk. Veerwerk heeft voldoende afheid. Rechtsstand. Sorry hoor. De haas. De hand maakt een goede houding. Ik doe de bal op 7 momenten voldoende kracht. Je ziet dat de aftrek naar de tweede been. Ja. We hebben nu uitslag van nummer 16. Een paard met een edelhoofd. Ook een voldoende lengte in de hals, die ook verticaal gesteld is. Goede schouderligging. Het paard zou in de rug, vooral kruislenden, sterker mogen zijn voor een jong paard. Heeft een voldoende lang kruis, wat ietsje hellend is. Het paard zou iets meer voorbeelding kunnen hebben en ook iets correcter in het rechter voorbeen mogen. Het achterbeen zou iets meer hardheid uit mogen stralen. De stap was wat lastig te beoordelen, het paard was wat druk. Maar er zou ook iets gelijker mogen zijn in de stap. In draf is hij voldoende opwaarts. Maar het achterbeen zou naar voren moeten komen en niet naar de staart. Er zou ook iets meer gedragen kunnen zijn. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Stap er binnen terug. Even in de box.
zullen met heel veel gas, mooie royale voorhand, frontrond, sprekend hoofd, de bouw evenredig gebouwd, voldoende sterk in de bovenlijn, beenwerk, goede hardheid, ook rechtgesteld, ook veel bot. De stap heeft die voldoende takt, ook goede ruimte, mocht er iets meer kracht bij hebben. De draf heeft die goede ruimte, die ook wel soepel, en kan die makkelijk schakelen, die goede type, en draf krijgt hij daar de eerste premie. Uitslag van nummer 17. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou iets meer nek kunnen hebben. De hals zou ook iets meer lengte mogen hebben. Paard is sterk in de bovenlijn, misschien ietsje strak. Kruis is lang, maar erg hellend. Het paard heeft voldoende voorbeenlengte. Ook voldoende correct in het voorbeen, is ietsje toontredend. De kwaliteit van het achterbeen zou iets meer hardheid kunnen hebben. De stap, ja, dat was lastig te beoordelen. Het paard was nogal druk, maar de momenten die we gezien hebben, zou hij wat meer tact en regelmaat mogen in de stap. In draf was hij wel voldoende opwaarts en had hij ook voldoende buiging in het achterbeen. Maar vanwege de stap wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek. Onze eerste groep. Terugkomers, al paarden die premiewaardig zijn. We hebben deze groep 7 paarden gekeurd. 1 paard konden we helaas niet opnemen. De rest is allemaal opgenomen. Ik begin met nummer 12. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange, iets horizontale hals. Het paard heeft heel veel schoft. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis is voldoende van lengte. Het paard is voldoende hard en droog in de benen. Het paard wat voldoende stapt en in draf zou iets meer gedragen mogen draven. Maar al met al vonden wij dit een paard wat opgenomen wordt in het stamboek met een 3e premie. Nummer 13, paard met een edelhoofdje. Heeft een verticale lange hals. Schuin schouder. In de rug zou het paard wat sterker willen zien. Heeft een voldoende lang kruis. Voorbeen is voldoende van lengte en het achterbeen is iets sabelbenig, maar wel voldoende droog. Paard wat ruim en makkelijk door zijn lichaam stapt. Een goed stappend paard. In draf zouden we hem graag iets opwaarts zien en het achterbeen iets meer onder het lichaam geplaatst willen zien. Maar al met al vanwege een hele goede stap wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een 2e premie.
willen dat dat goed in het afzien staat, mooi lange hals heeft. Spreek het hoofd en de bouw evenredig te bouwen, dus goede lengte, goede bovenlijn. Beenwerk gaat graag iets rechter zien in de voorbenen. Mocht ook de achterbenen is die wat week kort. De stap heeft een goede ruimte, goede takt. Draf heeft ook veel ruimte. Die goed opwaarts is lichtvoetig. Dus zullen krijgt vandaag de tweede training. Mooi beestje dit. Mooi beestje, hè? Ja. Heel goed wel.
goed hartstikke, goed gevormde hals, zo kan, dan hoor ik het hoofdje. De bouw hadden we graag toch iets langer dan eind gezien, ik kan het versterken met de ruglijn zijn. Beenwerk is echt hetzelfde, ook goede kwaliteit. Veel stap, heel makkelijk, een goede warme stappen, een goede takdruk, ook veel kracht. En het draf, hadden we graag iets meer ruimte gezien en ook iets meer vermogen, blijft een beetje op een voorhand. Dan zit een goed dieper en de stap krijg je daar een tweede beweging.
Beenwerk heeft goede kwaliteit, ook genoeg rechtgesteld, iets nauw, iets achterbeen. De stap heeft een goede takt, een goede kracht, om iets meer ruimte te maken. De draad heeft ook goede takt, goede houding, omdat wij iets eerste plessen hebben. Wel heel ruimte, dit zullen we echt naar een tweede brengen.
uitlachen nummer 20, onze tweede groep, waar zijn we nu mee bezig. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een verticale hals die voldoende lengte heeft. Ook het schouder is lang, maar ook ietsje steil. Sterke bovenlijn, het paard is ietsje strak op een lendenpartij. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard heeft voldoende voorbeeldlengte, is daarbij iets toontredend. Het achterbeen is iets sabelbenig gesteld. Het paard zou in stap meer tact mogen vertonen, is wat overactief. In draf heeft hij een heel hoog ritme, zou hij iets meer zweefmoment mogen hebben, is hij wat hectisch ook in het voorbeen. Al met al, vanwege een goede ras en ook goed gebouwd paard, wordt hij opgenomen in het stamboek.
met de rubriek 4. De standopleiding is voor gaafverhoging. De baan nummer 47. Waar dat we iets rijdt van de voorhanden, want hadden gezien, dus de verticale halsstand, ook wat lengte misschien. Zwaar de hoofd-halsverbinding, de bouw van goede bovenleiding, stijgende verbindingen, en dan gaan we wat meer voorbeenlengte gezien. Beenwerk, dus voorbeen voldoende correct, en dus wel rechtsachter, hardheid, spronggewicht. De takt is ruim, de stap. De goede takt, veel ruimte in de rug. De draf, ook voldoende ruimte, maar dan komt een wisselig moment. Dan blijft hij wat op de voorhand. En dit paard wordt vandaag niet verhoogd, dus geen probleem.
paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte. Iets horizontaal. Een lang schouder. De rug is een beetje strak. Vooral op een lendenpartij is hij wat strak. Kruis is voldoende van lengte. Ietsje hellend. Paard heeft voldoende voorbeeldlengte. Bij de hoeven zouden we graag wat meer versenen zien. Is wat platte hoeven. De stap zou meer tact en ook meer regelmaat kunnen hebben. In draf blijft het paard wat op de voorhand. Zou hij meer tot dragen mogen komen. Al met al wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek. We zaterdag met dit weer hadden. Ik begin met nummer 19. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Hij is iets horizontaal in de hals, heeft een schuin schouder, sterke bovenlijn. Het kruis is voldoende van lengte. In stap is hij voldoende ruim en ook actief. In draf mag je iets meer souplesse hebben en zou je iets meer moeten ondertreden. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 22, paard met voldoende ras, edelhoofd. Een voldoende hals die ook genoeg verticaal gesteld is. De schouder is lang. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Ook kruislenden is hij ietsje strak. Kruis is voldoende van lengte. Paard heeft goede stand van het voorbeen, maar is nogal wat sabelbenig. En zou ook iets harder in het beenwerk mogen zijn. In stap is hij voldoende ruim, is hij wat actief in het achterbeen. In draf is hij voldoende opwaarts en ook voldoende gedragen. Maar vanwege het kromme achterbeen wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie.
weer de Stamboekman is er gehad voor. Nummer 42, waar dat voetenkras staat, voor edele hoofdzeler heeft. Een goede lange hals en de bouw evenredig gebouwd is, of wel lang gelijk, of actiesterker. De rug zijn, de stap is actief en goede ruimte erin. En de draf heeft veel actie in de gewrichten, maakt ook ruimte passen, omdat die iets meer draging hebben. Het beenwerk is voldoende rechtgesteld, want daar vraagt iets meer kwaliteit te zien. Dit paard wordt bij de derde training. Dan nummer 43, waar dat voldoende rafstype heeft, goed gevormde hals heeft, het hoofd kon sprekender zijn, ook wel lange lijntjes, goede schouder erin, vleugels voldoende sterk. De lijn is een fractie strak, kruis heeft goede lengte, wel help, beenwerk voldoende kwaliteit, iets gehoekt, de stap is actief en een goede de draf maakt je ook is hij heel sterk achterbeen, komt hij makkelijk van de vloer, heeft hij veel zweefmoment, paard heeft over een goede diep opgelopen. Dit paard wordt vandaag sterk met de tweede breed. Dan nummer 46, een heel hartstikke merrie, mooi edel hoofdje erop, goede gevormde hals en veel baan. De bouw evenredig gebouwd, goede lengte in het lichaam. Voorbeeld kon de fractie langer zijn, bij de fractie helm. Beenwerk heeft goede kwaliteit. De stap is actief, voldoende ruimte, omdat we iets meer losheid hebben. De draf heeft hij goed gebruikt van de achterbeen, we hadden graag iets meer zijn reizen. Het paard heeft ook een goede testloop, dus het wordt ook sterk met de tweede been. Nummer 45, een hartstikke merrie, een goed gevormde hals, veel behaald. Het hoofd is voldoende sprekend en de bouw mooi opwaarts gebouwd, op lange lijn, sterke bovenlijn erin. Beenwerk heeft voldoende hardheid, er komt iets correcter in de voorbeelden. De stap is voldoende takkelen, omdat er iets meer ruimte maken, iets meer souplesse komen. De draf gaat hij goed opwaarts. Kon er nog iets meer sterker oud willen van achter, dat is wel een voldoende balans. Dit paard wordt ook opgenomen, is al opgenomen in Stamboek en die wordt nu sterk met tweede training. Dan komt nummer 44, paard met een lange hals, een goed gevormde hals, mocht bij iets meer oprichting tonen. Het hoofd is voldoende sprekend, de bouw is hier wel lang gelijk, maar wel neerwaarts gebouwd. Kruis is help, beenwerk heeft veel hardheid, vooral de hoek in het achterbeen. Paard een ruime actieve stap. Met de draf maakt hij goede ruime pas, heeft hij voldoende balans, blijft hij een beetje neerwaarts. Die paard wordt ook sterk, kan met tweede been gaan. Eigenaar gefeliciteerd.
volgt hier de uitslag van nummer 26 van onze derde groep opnames. Nummer 26 is voldoende edel in zijn hoofd, zou iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Schouder is wat steil, in de rug is hij voldoende sterk. Aansluiting kruis-lenden zou iets sterker mogen zijn. Kruis is wat hellend, voldoende van lengte. Paard is licht sabelbenig. In stap zou het paard wat resoluter en ook wat meer door het lichaam mogen stappen, ook wat ruimer mogen stappen. In draf is hij wel voldoende opwaarts, heeft hij ook voldoende buiging in zijn benen, maar hij zou iets meer gedragen kunnen draven. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 27, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, heeft een iets korte, zware hals die diep uit de borst komt, heeft ook een beetje onderhals. Schouder is goed van ligging, voldoende van ligging. Rug, de bovenlijn is voldoende sterk, kruis-lenden aansluiting is ietsje strak. Het kruis is licht hellend. Paard heeft een voldoende voorbeenlengte, is daarbij wat week gekoot. Zou ook iets meer versenen kunnen hebben. Paard zou ook in het achterbeen iets harder en iets droger mogen zijn. De stap is voldoende ruim en ook goed aangesloten. In draf is hij voldoende opwaarts, zou ook het achterbeen iets meer gedragen mogen zijn. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ook met een derde premie. Nummer 30 is voldoende edel in het hoofd, heeft ook een iets zware hals die wat diep uit de borst komt. Goede schouderligging, sterke bovenlijn, kruis zou ietsje langer mogen zijn. Paard wat ruim stapt, ook makkelijk door het lichaam stapt. En paard is opwaarts en heeft ook een goed achterbeen. Met voldoende zweefmomenten. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Nummer 25, paard met een voldoende edelhoofd. Zou ook iets meer halslengte kunnen hebben. Schouder is voldoende schuin. Het bovenlijn zou je misschien iets sterker willen zien. Kruis is voldoende van lengte. Paard is wat neerwaarts gebouwd, zou ook iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. In stap is hij ruim en ook goed door het lichaam gestapt. En in draf, ja, dan viel hij ons echt op. Paard wat neerwaarts gebouwd is, opwaarts draaft. Met een goed achterbeengebruik, veel zweefmoment. Ook dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie.
4 tot 6 jaar bescherming. Nummer 50. Die voetenpas die bestaat, waar je een lange hals op heeft, goed behang, steekt het hoofd en de bal evenredig gebouwd, of opwaarts gebouwd. Strak op de bovenlijn, beenwerk strak gesteld, of voldoende kwaliteit. De stap hadden we graag iets meer ruimte gezien, wel voldoende tact, of iets meer souplesse tonen. Een draf, voldoende ruimte, dus we nog een beetje de dragend achterbeen en een beetje de souplesse. Dus vandaar geen uitnodiging voor centrale keuring. Dan nummer 49, waar dat voldoende rastype heeft. Een beetje het moedse mist. Bal al voldoende lange lijn, ook sterk gebouwd. Sterker de verbindingen, beenwerk is de voldoende hardheid. Waar dat heel makkelijk stapt, ruim en taktmatig over de draf, goed achter de been heeft, sterk van achteruit een goede balans. Dat is een beweging op de eerste training krijgen. Eigenaar gefeliciteerd. Mooi. Ja. Het ruimt helemaal niet meer. Komt ik niks meer.
Rubriek 9, deelnemer nummer 51. Bij die goede rasinstraling heeft, goed van de hals, had ik graag iets meer neklijn kunnen zien, of het voldoende spreken. De bouw is er in gebouwd is, ook goede bovenlijn erin heeft. Speelwerk is rechtgesteld, voldoende kwaliteit. De stap is, als je het wel spannend vindt, ruim en actief. De goede tak erin, en de draad is sterk achterin gebruikt, mag de ruimte passen. Om nog iets meer sprinkleren, maar wel goede balans erin. Daar gaan we naar de eerste premie.
die andere. Die pak ik, Joyce. Die pak ik helemaal.
hebben die voetengraftoestand, wordt wij in de hoofdgericht op voeten van de hals. Ons algemeen is een actiegewaard. Voetschouder, rug is voldoende sterk. Het kruis is voldoende lengte, iets hallend. Beenwerk is voldoende rechtgesteld. Voldoende hardheid. De stap. Dat paard heeft een beetje last van de spanning. Maar toch graag iets meer ruimte kunnen. Je ziet iets meer zich doortreden. Al de tak, de draf, die maakt veel houding. Komt er mooi van de vloer. Dus je toch een beetje trager het achterbeen en het zakelijk vermogen. Al voldoende kracht erin. Daar geen uitnodiging voor centrale keuring. Dat is toch iets en dan wil je iets meer overtuigen. Dankjewel. Nummer 32, paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, ietsje zwaar in zijn kaken, de hals komt iets diep uit de borst, schouder is voldoende van ligging, de rug is voldoende sterk, ook het kruis is lang, ietsje hellend, paard is correct in de voorbeenstanden, zou in het beenwerk achter ietsje droger kunnen zijn en is wat sabelbenig. De stap van het paard zou correcter en ook meer regelmaat en tact mogen hebben. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij wat een hoog ritme, zou ook meer zweefmoment mogen hebben. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
48, staat in de hoek bij de Rijden, links lijkt dat nog ineens. Een paard dat goed een hartstikke heeft, een mooie verticale hals, dus wat neklengte, hoofd is voldoende springend, de bouw goed, goede hoofdrichting, of is sterke bovenlijn, dan hadden we graag iets meer lang op de lijnheid gezien. Beenwerk zo voldoende hardheid, gewoon wat karakter in de voorbenen. De stap heeft voldoende kracht, voldoende ruimte. Draf maakt nu wel wat houding, maar mis ik op het dragend achterbeen. En ook het zakelijk vermogen, dus vandaag niet sterk.
53. Heks met heel veel halsuitstraling. Goed voor de hals. Goede lengte, sprekend hoofd, veel behang erop. Bouw ook correct gebouwd. Goed schouder eruit, goede bovenlijn. Een lang kruis, ook een goed liggend qua kruis. Beenwerk voldoende hardheid. Wel een graag correcter gezien de voorbenen. De stap is niet kort, niet over de tak, maar dus op de ruimte en de souplesse. En de draf maakt een voldoende ruimte, dus ook het dragend achterbeen. Ook de kracht. Een mooi type en goed gebouwd bij de bewegingen en ook de beenwerk is ook voldoende, dus daar geen slecht. Juist nummer 53 met het paard en de bal was nummer 54. Nummer 53 is april.
volgt hier de uitslag van nummer 36. Paard met een edel hoofd, veel behang, veel rastype. Heeft ook een voldoende lange hals, goede schouderligging. Ook een sterke bovenlijn. Heeft een lang kruis wat iets hellend is. Voldoende lengte in het voorbeen, ook correct gesteld voorbeen. Keihard en droog beenwerk. Paard wat in stap meer ruimte zou moeten maken en ook meer tact en regelmaat in die stap moet hebben. In draf is het paard in het voorbeen en ook in het achterbeen een hoger ritme. Zou daar meer tot dragen mogen komen en ook meer zweefmoment mogen hebben. Paard komt in het stamboek vandaag vanwege de beweging en geen hogere premiering.
38 of 37. Ik begin met nummer 34. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een voldoende lange hals die verticaal geplaatst is. Schouder is ietsje steil. In de rug is hij voldoende sterk. Misschien op een kruislendenpartij ietsje strak. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard is voldoende correct in het voorbeen. Heeft wat platte versenen. De stap is voldoende ruim, maar mag wat resoluter en wat meer door het lichaam stappen. De draf is hier ook voldoende ruim. Zou iets meer opwaarts mogen draven en iets meer schakelend vermogen kunnen hebben. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 35, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. De hals is verticaal gesteld. Schouder is ietsje steil. Sterk in de bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard beschikt over hard en droog beenwerk. Zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben en is ook wat neerwaarts gebouwd. De stap zou wat meer tact mogen hebben, ook iets meer ruimte. In draf heeft hij een goed achterbeen, maar mag het voorbeen iets meer wegzetten. Paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we nummer 33, ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft voldoende halslengte, ook verticale hals. Voldoende sterk in de bovenlijn. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard is ook correct in het achterbeen. Het kruis is wat hellend. De stap is voldoende ruim, maar hij zou iets meer buiging in zijn sprongen mogen hebben. De draf is voldoende opwaarts, maar zou ook daarin iets meer schakelend vermogen kunnen hebben. Het is wat één tempo paard. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. We hebben nummer 31, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, ook iets meer neklengte zou kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte, iets horizontaal. Heeft een lang doorlopend schoft wat goed in de rug overgaat. De rug is een beetje lang en is iets gerekt van type. Het kruis is voldoende van lengte, goed van ligging. Een lang voorbeen, ook iets hol in dat voorbeen. Het achterbeen is goed gesteld. De stap was voldoende ruim en ook voldoende actief. Zou iets meer door het lichaam kunnen stappen. En in de draf heeft hij ook voldoende ruimte. Maar mag dan meer te dragen komen en ook meer souplesse vertonen. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie.
onderwerp 61 is de herkeuringsvraag. Waar dat hoe de hartuitstraling heeft. De sprekend hoofd komt in een lange hals. Schouder is goed gelegen, rug is week. Kruis is voldoende lang, gehaald. Beenwerk van voldoende hardheid. Bij de overtreding en voorbenen. De stap heeft voldoende ruimte. Goede ruimte, of iets meer kracht hebben. Het terras is ook wel een goede ruimte, voldoende balans. Vorige keer was hij niet opgenomen. Vandaag kunnen we opnemen zonder training.
jou. Nee, dit is goed, hij stapte net. Wat? Goed zo. Nummer 63 in de man. Mooie rastige merrie, goed gevormde hals, richting halsverbinding, edel hoofdje. Oh, dat is goed gelegen, de rug is week, van hoog in het kruis, van half in het kruis. Beenwerk op goede hardheid, goed bereid gesteld. De stap is ook vandaag weer regelmaat op de tak. De draf is die veel ruimte, veel ook sterk vanuit achter. En dat is wel goed. Het paard was de vorige keer niet opgenomen door zijn stap. En vandaag blijft deze resultaat zelfs, dus de stap is onvoldoende vandaag voor vandaag.
nummer 62. Paard dat goed in het rastype staat, mooie voorhand heeft, ook een edele hoofdje erop. De bouw goede bovenlijn, is neerwaarts gebouwd, thuis zeer lengte hebben. Beenwerk is kwaliteit, ook wel rechtjes. Stap. De stap heeft weer ruimte, voldoende souplesse, komt iets meer kracht door de draad. Heeft ook wel goede ruimte. Nou, we zitten nog een beetje de dragend achterbenen blijven een beetje op de voorhand. Ook het schakelen vermogen, dit paard wordt vandaag stap op de derde beweging. Nummer 64. Paard dat ook voldoende rastype heeft, goede lange halsrop heeft, hoofd kan sprekender zijn. De bouw, goede oprichting, schouders iets stijl, ook iets strak in de bovenlijn. Beenwerk is recht gesteld, ook goede kwaliteit, iets te hoek in de stap is hij voldoende ruim, want daar toch iets meer kracht en souplesse tonen. De draf heeft hij veel actie in de benen, ze de ruimer passen, dus daar een beetje de souplesse, daar houdt het lichaam een beetje vast. Dit paard wordt vandaag standhoek met een derde breedte. Als hier de uitslag van nummer 41. Paard met een voldoende edelhoofd. Een hals die wat arm bespierd is, wat onderhals. Ook over de rug zouden we het paard wat meer bespierd willen zien. De kruislende aansluiting zou sterker mogen zijn voor een driejarig paard. Kruis is voldoende van lengte. Het kruis is voldoende van lengte. Ook het voorbeen is correct gesteld. Het achterbeen is wat sabelbenig. Het voorbeen is ook iets week gekoot. De stap was voldoende ruim en ook voldoende door het lichaam gestapt. In draf heeft hij wat een hoger ritme en komt hij eigenlijk niet te dragen. Dus vandaar dat hij vandaag wordt opgenomen in het stamboek. Waar is het dan net, hè? Van je vreemde ster, dat was het net, ja. Oh nee. De wereld.
We zijn eruit. We gaan beginnen met nummer 40. Paard met een voldoende edel hoofd. Zou iets meer behang kunnen hebben. Heeft een iets horizontale hals, voldoende schouderligging. Zou iets meer bespiering over de rug mogen hebben. Ook kruislendenaansluiting zou ietsje sterker mogen zijn. De stap is voldoende van tact, maar zou meer ruimte mogen hebben. In draf is hij voldoende ruim. Heeft hij een iets hoger ritme. Vandaag wordt hij opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Nummer 38, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. De hals komt wat diep uit zijn borst, heeft ook iets onderhals. Schouder is goed van ligging, de bovenlijn is voldoende sterk. Kruis is iets hellend, het paard is wat sabelbenig. De stap is voldoende ruim, maar zou er iets meer door het lichaam mogen stappen en mist hij ook wat schoudervrijheid. In draf is hij voldoende ruim. Maar mag hij iets meer souplesse in zijn lijf hebben. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan krijgen we nummer 39. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is wat horizontaal in die hals. Heeft iets onderhals. Schouder is wat stijl, ook in de rug zou je hem ietsje sterker willen zien. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Paard is wat sabelbenig. De stap is voldoende ruim, maar mag wat meer spronggebruik hebben. In draf is hij goed opwaarts, heeft hij een goed achterbeengebruik. Maar vanwege bouw en ras wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan krijgen we nummer 37, een paard wat iets meer jeugduitstraling zou kunnen hebben. Heeft een voldoende edelhoofd, verticale hals, goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Kruis is wel iets hellend, maar voldoende van lengte. Paard wat in stap misschien iets ruimer zou mogen zijn, maar wel goed door zijn lichaam gestapt. In draf is hij opwaarts, heeft een goed achterbeen en is hij goed gedragen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster met een 2e premie. Staat een lange hals heeft. Drachtigheid kan je niet laten. Wat kruis. De beenwerk schrijft zichzelf. Iets meer hard hebben. Daar zit een trailing in. Nee, maar het is net een paard dat de weg is en dat hij weer draf is. Zo plat, zo'n paard. Van de jaren 70. Ja. Dat hij wel goede houding, dat hij wel opwaart. Dan is het toch een beetje de draag met de souplesse. En vandaag echt beter.